het Scootjemuseum krijg ik een heel soort squalband. En voor squalband is het allerwichtigste dat ze wat dwan maaien. Alleen nog maar sjen en lustrien, dat is niks. Dus dan maaien ze hijsen. En ik altijd, een skipper moest vroeger altijd hijsen. Het mast moest omheen, het zeil moest omheen, maar ik de lading moest aan boord. Zeker mijn mol, of zeker mijn steenkool, of zeker mijn hierappels. Alles moest hij aan boord takelen. Op een reg en mij sjouwen, bij de kroren, bij de plank op. Maar dit is een mooi systeem, want dan is een sansek is hartstikke zwier. Maar hij hijst hem ohne giek en hij zwaait hem boppen het schip. Maar sansek is wel zwier. Ik zet hem even vast, de band die ken en ik oefen je in die knoop op die bolder. En dan achterlangs, diagonaal en nog een roensje erop lezen en dan zit er vast. Maar dan ontdekken de band dat deze sek volle zweder is als deze sek. En dat is net zo, want die sekken zijn lieke zwier. Wat is er nou? Hier zit een extra vertraging in. En zo kan die band, het is een soort wiskunde. Dus ik vrees je dan altijd, waar het er thuis een fiets met versnelling? Ja, meester, ik. Ik zei, nou, deze had hem in de zwieren versnelling en deze in de lichte versnelling. Maar de sekken ben lieke zwier. Tjintwurg, joert de dij, varren de scootjes met nylon. Dakrom. Dat is hartstikke sterk. En eens, als mijn oude paken vroeger nylon zeil krijg ik hier, kon hier het graag hand. Maar ja, destijds wie dat er net, dus hier is een katoenzeil. En katoen, ja, in Egypte of in India groeien alleen nog maar witte katoenplantjes. Dus officieel, origineel, is een katoenzeil een wit zeil. Maar ja, in de rin van jaren wordt het smarig. Maar wat erger is, een wit zeil, een wit katoenzeil, als het wierd is. En je teert het bij elkaar, de zaak opdoeken. En je doet het mooi even onder de huik. En dan een week later komt het zeil omheen, zit er al een zwarte plakken. Wat hou je dan? Het water in. Dat weet je misschien nog wel van dat witte t-shirt. 14 dagen onder in die wasmand. En dan hellen ze het eruit, ja, dan ga je het water in. En daarom worden de witte zeilen bruin maken. En een bruin zeil, dat is taant, tannine. Dat komt ik uit Ikeskors. Ikeskors, dat lossen we op in water. Een grote tonne, wel met 200-300 liter water erin. En een goed vuur eronder. En dat bruine sap, dan witzeil, worden dan bruin maken. En dat verrot het net meer, want tannine is conserverend. Dit is de taantonnen. En die taantonnen die stonden binnen natuurlijk, die stonden boeten door. En een goed vuur eronder. En dan zitten we tot safje vol. Maar zo'n grutzeil, dat ging net in de tonnen. Dat lag gewoon boeten op het veld. En dan mijn amers, hieten, taan daarin en mijn schrobbers erin. Maar een liedzeil, dat kost er gewoon in dompelje. En dan krijg je dan komt er bruin weer uit. Hij weer wit en hij wordt bruin. En een bruin zeil, wat goed taand is, nou, dat verrot het net weer. En altijd voor de wedstrijden, simmerdijs, in die tijd van het katoenzeil, zouden ze nog altijd even zeiltanen. Dan stond het er weer mooi strak op het scootje en dan konden ze goed zeilen. Hier op de zolder van het Scootjemuseum hebben we een scootje op zolder. Ja, het is zelfs nijbouwd, maar het jouwt wel de sfeer aan van jettijd. Een vracht met turf. En die turf die weer wat zo heeg opstapelen, dat de skipper soms haast net oer de turfvracht hinnen schenken. En als dan de meest del moest, bij een bregen, dan zie je er in het midden van de turfvracht nog een gleuf dat die meest erin zakje kon. En er is een heel soort verschil in turf. Dit is heel licht en dit is wat zwidder. Dit is baggere turf. Hier is van de Veenhoop van Nijbeets. Maar dit komt uit Drenthe. Dus die scootjes die hadden een heel soort turf vervaard. Maar ja, die scootjes vaarden ik met hierappels en met bieten. Maar ik met terpaarden, boppen uit Friesland. Maar ze brachten niks suikerbieten. Suikerbieten van boppen uit Friesland. Helemaal naar Greens, naar de suikerfabriek. En als ze dan weer omkwamen, dan hingen ze uitpesten suikerbieten. Dat is pulp. En dat gingen we naar de boeren. En zo hij die scootjes in heel Friesland een heel soort vracht verveerd.
En soms dan praat je nog met zo'n oud skipper. Want onder materialen kleven de verhalen. Een oud zeil kan niks vertellen. Een oude vaarboom kan het net vertellen. Maar als dat zeil squort is en die skipper vertelt hij hoe het waaide toen dat zeil squorde, dan kleeft er een verhaal onder het materiaal. Die vlaggen. Een vrouw uit Ljouwert, ze praten Luwaders. Ze zei, meneer, jou moet die vlag maar ophangen in het museum. Want aasten dan ga ik dood en mijn kinderen geven er niks om. Maar ik weet nog wel goed hoe wij met die vlag varen moesten. Toen mijn kleine broertje verdronken is. Hij was tussen wal en skip vallen en zijn beide klompjes die dreven daar nog. En mijn moeder die het zo huilt. En toen moesten wij een half jaar met die vlag varen, achter op het skip. Ik vond het niet een mooie skip, ik was ook nog maar een famke van een jaar of 5. En wij hadden anders een mooie Friese vlag achterop. En nu hadden we die zwarte vlag, met die treurwilg erop. Maar je kan wel zien, de wien had die vlag helemaal kapot wapperen. Maar de wien had ook de tranen van Moeke metgenomen. En toen na een jaar, toen was Moeke niet zo verdrietig meer. Maar toen kregen wij weer een nieuw broertje. Wat een verhaal. En het kleeft onder het materiaal. Er was een oud skipper. En die kwam bij mij en die zei, aangedomers, die hek, die moest zo, maar die vond ik nog op het skip. En die, wie van u heid, want die helle hier altijd het hart mee uit de pomp. Dus die jet in het museum. Ik zei, nou, dankjewel, dankjewel. Maar ik wist net wat hij bedoelde. En later jet ik pas. Hij zei, nee jongen, ik moest altijd dat skip leeg pompen. Want we hadden vroeger een houten skip en die was altijd lek. Later kregen we een ijzeren skip, die wie net meer lek. Maar ja, dan zit ik wel eens Rijnwetter in. En ik wel eens dat we een wier te vracht in. En dan die pomp, die ging terug een gat in het voordek. En dan moesten wij pompen. Winnen we nog maar van die lietse jonkjes. Misschien hier of 8 jochen. En dan maar pompen. Een hele dag pompen om dat skip weer leeg te krijgen. En op les kwam er haast geen wetter meer uit. En kwam uit en die helle de zoegen eruit. En die kwam maar die hek. En die ging maar die hek onder in de pomp. En dan helle hij het hart uit de pomp. En het hart had een hartklep. En daar zit hier appelvezel tussen. Een beetje bietenpulp of wat strieën. En dan wil het net meer zoegje. En dan wil het wetter er net uit. Dus hij die maakte dat mooi skin. En dan zette hem ik even roen om weer in het vet. En dan dierde die dat hart weer in de pomp. Helemaal naar beneden. En dan stampte hem aan met deze hek. En de hek hong altijd naast de pomp. En dan moesten wij weer pompen. Soms een hele mee pompen om dat verrekte rotskip weer leeg te krijgen. Maar daarom zet die hek bij de pomp. Dit is Roel Wassenaar. En dat is de smid van Jennewaard. En die maakt het alles van ijzer. En hij smeet het ijzer als het heet is. Maar voor het museum maakt het er alle dingen die wij nodig hebben op een scootje. En ik bedoel maar een kikker, wat we touw op belezen moeten. Ja. En die heeft ik wel 2 keer zo groot maken. Jawel, ik wil van Ronnie. Dus. Ja. En een wannenpoort voor boppen in de mest. Ja, ik maak het. Ja. En hoe krijg je dit ijzer om elkaar? Ja, ik las het nog, maar vroeger was dat belt. Maar het ijzer van jou, dat kerst niet meer wel. Dat kan wel die oude morgen. Dus deze ga ik gewoon aan de smeet in het vuur. Ja. Oh, dat zonder losken krijg je het ijzer om elkaar. Ja. Oh. Ja, dat heb ik geleerd, hè. En hoe dat is het dan? Het ijzer sahit? Ja, dat het... Maar dit ijzer verbrandt zich al net als dit. Oké. Dus dit is super vloeibaar. Dan maakt het een beetje van die... Je dan slaat dwars voor de hekken van elke zaag. En dan weet je dat het raans opvuren en op de zoden moet je dan best klappen op en het zit vast. En dan smelt het om elkaar? Ja. Dat is het geheim van de smid. Ja. En wat is nou, maatje? Ik maak je nou een hek, die maak ik uit voor excursies. Dus die zegt maatje. Ja? Ja, dan begin nou. Dit is met een punch, jongen. Ja.
Ja, nou, Mooi. dan maak ik een gat in. Dat we net met de boormachine. Nee, dat we net met de boormachine. Nee, dat Smit ook met de boormachine. Hè. Smit doet alles met een hamer. Hij houdt het gat erin. Ja. Het is nog zo heet dat ik gewoon het gat erin slaan kan. Ja. Dan kan ik terug iets wijzen ook, maar dan wil ik net. Zo, nou. Zo zit er een stukje. Klaar? Mooi. Zo, nou. Nou, het zag En nou weer heet stoken? nou moeten we een stuk ouder. Nou, dat doen we net met reflex, we zagen net. Dat doen we net. Dan maak je het warm, dan leg je het hier op deze buitel zo, en dan jouw er een paar klappen op. En dan is het al. haast hem op lengte. Ja. Dus dan moest ik les, Jan, van de beetje Ja, die, dat is een beetje leuk, joh. Ja, ga je. die jongelui opleiden. Ja. Friese poort. Nou, zo. Ja, Zo, maar dat er al geen bij. dat zeg je wij, Harry. Zo. En dan weten wij precies. Zo. Want als je de buiten steekt, zo, dan wordt het zwart. Oh, doe just naar de kleur van het ijzer. Ja. Ja, Ja. oké. Nou. En dan pak ik het dus beet met de tangen. Ja, dat zoek wel met de tang aan. Oh, wat een beetje met al, hè. Ze hebben wel eens zijn rol, die het vuurvaste hand. Ja. Nou, zo, nou hebben we dit stukje ijzer. En wat die pen hebben we, Ja, dit stukje ijzer, dat mag dit model worden. Taps. op een punt. Ja, ja, taps, hè. En roem. En Maar roep. dan maak je het eerst rechthoekig en taps maatje. Dus ik zal Oké. En dat het vuur nou zo oplogert, dat komt door 60 Meer lucht aan. meer lucht. Ja, ja. En heel vroeger, die Art Smit, die moest dan Ja. aan de Ja. blaasballig. Ja, die moest een blaasblad lopen. Du hast gelukkig een elektrische... Maar dat ga ik nooit doen, want ik heb vroeger, ik ben in 54, in 54 al bij de Smit. En toen ging bij ik al zaal jaren. Hé, dat is nou haast 20 Jelien. Ja, ja. Jou wordt een 50, toen ben ik nog met amper geboren rol. Ja, nog een En toen ben je toch al bij de Smit. Ja. Ja. Ja joh, dat is even leven. Hè? Kan je me eens vertellen? Ja. Dan slaat ze op het ijzer, dan slaat ze weer naast. Ja, ik moet het tempo houden. Zo, als ik dit doe, zo, dan Ja. ga ik maar de hamer op de stuur. Zo. Zo. De hamer moet douchen. Juist, de hamer met het werk doen. De hamer Ik douchen, stel lid. net, ja. Nou is er juist ook op een punt. Ja, prachtig. Maar hij moet erom worden, dus dan moet je gewoon met warm en dan slaat klaf van die kanten voor het 102, want het hamer slaat weer rond. Ja, ja. Maar 190 kilo. Ja? Maar het is bijzonder. Doe slags dus op het ijzer en dan Ja. 1 keer erop en dan 2 keer ernaast. En dan Je moet wel met de stuur naar beneden, ik val. die hamer die, Ja. die moet wel- stuitert Ja. op het aanbeeld. Ja. Zo, nou maak je hem, zo. Nou maak je hem achterhoek. Zo, zo. Hier kant, ja. En die andere kant doet het aanbeeld door. Ja, dan is het klaar. Oh, Oh, nou dat hitte ding dat in de klompen valt. het hek als ik een hand in de boezem. Nou, Van overal. dat jok het al even. Ja, dat merk je tussen, als die kleine dollar. Nou, ja, nou is klaar. Ja, zo, dan hebben we hetzelfde model als. Ja? Maar nou moet er nog een bocht in. Ja, nou dat doen we hier op de hoorn van het aanbeeld. En dan maak ik hem weer warm en dan lees ik hem daar Elsa en dan teer ik hem daar aan. Oké. En dit soort hekjes, die kerst toch net bij de Gamma Capeje. Nee, Dit is uniek. Makken in je woord. zelf wit van. Ja. Ja, zelf wit van. Precies. Uniek handgesmeed. ben ik in 20 in een mandje. Uniek handgesmeed. Kijk, kijk. Daar gaat er om een bocht. En dat mooie stekje erom. Een heel eigenwijs puntje eronder. Ja, maar toch, ik ben hier in een woord. Dus.
Nou, mooi. Dat weer hem. Mag ik hem ompakken? Ik hoor hem al. Eerst in het water. Mooi voor de film. Oké. Nou weet je net waar meer? Nee. Nou, vandaar. Nou, Roel, Hij stond- geweldig. Bedankt. Graag. Hartstikke mooi. Ja. Eind 1800 weer een heel soort scootjes weer nog van hout. En nu zullen wij hier in het Scootjesmuseum een houten skip bouwen. En wil je echt een mooi skip bouwen, dan moest je eerst het bos in en ziek je om roene bjemmen. Roene bjemstronken, want daar kerst de spanten van maatje. Ik zeg ik vaak, van mijn body, deze ribben, dat ben ik vaak de ribben van een skip. En dat ben je roene bjemstronken. Tje, saroen. En als je een mooie roene bjemstammen hebben, dan kerst daar de spanten van het skip van maatje. Maar dan moeten de planken er nog omheen, wat de huid is. Tje, om mijn ribben zit ik een huid. En die huid, dat zijn houten planken en die boeg je zo om het skip heen. Maar hoe kan je nou zo'n dikke plank? Roen boeg je. 3 dingen. We hebben wetter en vuur en gewicht. Wetter aan de boppenkant, vuur aan de onderkant. Een grote tonne met vuur die brandde en de hele onderkant is haast onbrand. En de boppenkant weer wetter erop smaren. En daar het gewicht op. En dan komt er nog 1 ding bij. Wetter, vuur en gewicht en geduld. Ik heb geen geduld, dus ik kan wel zien dat ding is brutsen, omdat ik weer feesten gauw wil. Maar de kan zien aan de onderkant is er haast onbrand. En dat er een beetje zwart is juist wel goed, want dat verrot het nooit weer. En de houtworms, die frette ik geen onbrand hout. Dus dat is wel hartstikke goed. Maar nou sjost het dus. Roene planken, kromme spanten. En zo hebben we een heel mooi houten scootje gebouwd. De Ebelina. 4 werken, met 3 doelen. Een leerwerkproject voor cultuurhistorie en voor recreatie en toerisme. En nou vaart dat skip je boeten door en de leidt er voor het museum. En we varen met gasten en met groepen en met squalband. En we zijn grutsk op uw scootje, de Ebelina. Dit is het scootje, de Ebelina. En wij zijn grutsk op dit skip. Want je leidt een prachtig product, maar het proces weer lieke belangrijk. Eerst historisch onderzoek. Wat weer dat voor schip, de Ebelina? Dat die in 1861 gebouwd is door Eeltje Holtrop van der Zee uit de Jouren. Maar dat het weer zo'n mooi schip weer, dat hij, ik let er alle wedstrijden woon. Op laatst is hij uitsluitend van deelname wegens, want zo staat het in het boek, wegens buitengewone kwaliteiten. Want hij won altijd die wedstrijd en die orenskippers die zeiden, als hij weer met doet, doen wij niet meer met. Ja, en dat weer net leuk voor zelfs. En dat op laatst toen mocht er wel weer meedoen, maar dan moest er het geld van de eerste prijs, dat moest hij delen met nummer 2, 3 en 4. Maar wat weer nou het bijzondere aan dit schip? Die prachtige lijn. Een mooie roene kop en achter een uit het wetter rinnende kont. En Eeltje Holtrop van de Zee, die maken geen tekeningen. Die alles op het eeg. En dat zei ik, hè. Mijn eeg is meer rij. En het zwet aan de zijkant, nou, hij proemke wat. En dan pakt hij zijn proemke en die plakt het in de zijkant. En hij zei, daar moet het zwet komen. En dan, die man die maken dat mooi, dat gat, dat het zwet bouwt erin gewoon. En later met het varen, streekrecht, precies goed. Dus dat ben van die mooie verhalen van die oude scootjeskippers en van die oude scheepsbouwers. Maar dat wij hier weer een houten scootje hebben, is uniek in Friesland, want er is geen 2 van.